8 centimeter. Hoe volle? 8 centimeter. Ja, en hoe volle mat het wezen om een toertocht te kunnen? Het is ongeveer 10 centimeter, maar dit is keihard is. Dus dan is 8 centimeter wel voldoende om een 1000 te sjouwen hier hoe heen gaan te letten. Maar toch ben je hem nog net heel dal uit, toch? Of wil het teruggeeft? Nee, er zijn dan hier zitten dan een paar knelpunten. Vooral de knelpunten van de koek en sopie in zaten. En de meesten komen daar maar wat nou even nog aan. Er wordt meten en wachten en koorts heftig oorlijn maar de Ieswegen centrale Smellingeloon die het besluit nemen maat. Lang om let komt het hegewut eruit. Geen discussie meer mogelijk. Nou ja, dan... Jo, bedankt. Jo, hoi. Ik heb de voorzitter van de IJswegen Centrale Smallingenland aan de telefoon. En die zegt het kan niet doorgaan. Want zij stellen de norm 10 centimeter. De malje binnen bot teleursteld. Er is nog een tussenoplossing. Maar klaar. Het zingen is het zingen. En daar houden we het bij. En daar komen we net aan en dan houdt het op. En wij vinden het ook wel jammer, maar ja, klaar. Dus het indoors. Dat betekent dus dat het morgen net teruggeeft, maar misschien komende dagen wel? Ja, nou ja, dat is me krek. Als de vrouw trots zegt, ja, dan kent het zeker. Dan kent het me besnijden wel, denk ik. Maar klaar, we komen nog net door de maand en ja, jammer. Toch worden er morgen honderden, zo net duizenden reetriders verwachten. Dan is het net een georganiseerde tocht. En dan, nou wat krijg je dan? Dan krijg je morgen weer een chaos met parkeren. En dat hier Jenne wordt nou uitkeurig regelen. Dus ja, jammer.